het eerst sinds lange tijd weer een keer gewonnen van de Lions. Ja, moet ik zeggen, ik ben ook wel tevreden over het hele toernooi hoor. We hebben goed gespeeld, dit was onze minste wedstrijd. Maar als je dan nog winnend kan afsluiten, mag ik heel tevreden zijn. Maar ik moet zeggen, het is de ontwikkeling van de laatste 2 maanden van de ploeg hoor. Wij beginnen steeds beter te handballen, de vastigheden komen terug. En dan zie je, dan zijn wij voor iedereen moeilijk te verslaan, zelfs voor de Lions. Wat was het verschil vandaag tussen jullie en de Lions? Nou, het is natuurlijk, je bent al de 3e dag aan het handballen. Hè. Dus allebei de ploegen zijn sowieso vermoeid. Dat zag je ook in de eerste helft, waren wij heel slordig met de kansen. Lions deden het prima. En de tweede helft was eigenlijk net omgekeerd. Maakte Lions juist heel veel foutjes. En wij net wat minder. En ik denk de overtuiging bij ons op de laatste 10 minuten meer aanwezig was dan bij de Lions. Wat betekenen deze Limburgse handbaldagen voor Bevo? Want dit was voor jullie de kans om nog een prijs te pakken. Het seizoen is nog kort. Maar de Lions lijken ongenaakbaar op alle fronten. En dit was de enige plek misschien om ze te verslaan. Ja, vorig jaar was je dat zeker, ongenaakbaar. Ik moet zeggen, dit jaar beginnen we weer helemaal opnieuw. We hebben in de competitie al bewezen hier dat we gelijkwaardig aan de Lions zijn. We waren toen nog heel wisselvallig, dus 2 weken daarna verlies je gewoon met 3 doelpunten verschil. Maar ik denk dat Bevo gewoon zijn normale niveau haalt, dat Lions een zware dobber aan ons gaat krijgen. En dat is gewoon duidelijk. Dat hebben we 2 jaar geleden bewezen. Nou, vorig jaar was alles nieuw voor ons, Europa Cup, Beneliga, dat hadden we nog nooit gehad. Nou, nu zijn we dat gewend en nu beginnen we ook langzaam ons niveau weer te halen. Dan zijn die Limburgse handbaldagen even een mooie afwisseling tussen de andere competities door. Ik denk dat het heel belangrijk is ook voor de ontwikkeling van de groep natuurlijk, hè, voor ons ploeg. En buiten dat, we zijn ook een Limburgse ploeg natuurlijk. Dus de Limburgse handbaldagen leeft enorm bij ons.